Nou dit weekend de wintertijd weer ingeet, worden er echt weer volle meer kerstjes baand. Maar hoe skeerlijk is dit eens? En ben er goede alternatieven beschikbaar? De normale kaas wordt eigenlijk gemaakt van paraffine. En paraffine is eigenlijk een restproduct van aardolie. Dus het is eigenlijk een chemisch product. Er komt aardolie-substantie bij vrij, er komt teer bij vrij. Dus ja, het is eigenlijk voor het milieu eigenlijk niet zo'n heel vriendelijk product. Toen ik hiermee begon, toen ben ik mij een beetje gaan informeren over van wat zijn nog andere mogelijkheden. Ik wist natuurlijk wel dat je kaas dat van bijen was bijvoorbeeld. Nou, dat is ook een natuurproduct. En toen ben ik erachter gekomen dat dan van het koolzaad, dus van het plantje koolzaad, dat daar ook was van bestaat. En dat je daar ook prima kaas van kunt maken. Je kunt er kaas van maken, je kunt er zeef van maken. Veel mensen gebruiken het ook in de keuken bijvoorbeeld, koolzaadolie. En dat ben ik toen gaan kopen en eens kijken hoe dat werkt eigenlijk. En dat gaat hartstikke prima. En je krijgt er een prachtige kaas van. Het voelt ook wat vetter aan, de kaas eigenlijk. Dus je merkt ook echt wel heel goed dat het een natuurlijk materiaal is. Voordeel is natuurlijk dat je bij de verbranding, bij alles wat je verbrandt komt een klein beetje fijnstof vrij. Maar hier heb je bijvoorbeeld niet dat als je die kaas uitblaast dat je zo'n roetwalmpje krijgt. Hè? Want dat is dan vaak gewoon een rest van dat teer of van die aardolie. Dus mensen die bijvoorbeeld luchtwegproblemen hebben, die kunnen beter tegen een koolzaadkaas dan tegen zo'n paraffinekaas. En ik vind het gewoon heel belangrijk om duurzaam te werken. En omdat het is een volledig plantaardig product, dus het is biologisch helemaal afbreekbaar. Naast het duurzaam werken met die koolzaadwas probeer ik ook inderdaad met de verpakking bijvoorbeeld rekening te houden. Ik hergebruik vaak doosjes. En wat er in de doos gaat als verpakkingsmateriaal is ook zo milieuvriendelijk mogelijk. Het schijnt dat rond de kerst dat we met z'n allen in Nederland wel ongeveer een kaars branden van 20 bij 20 en 70 meter hoog. Dus dat is eigenlijk gewoon ontzettend veel. En ik zou tegen mensen willen zeggen, denk eens na over een alternatief. Brand je graag een kaarsje, vooral in deze tijd natuurlijk, gezellig kaarsje aan. Kijk dan ook eens even of het op een andere manier kan. Het is echt niet dat mijn kaarsen nou 10 keer duurder zijn, omdat het een heel ander product is. Dat is gewoon eigenlijk wel vergelijkbaar met een hele goede kaars. Probeer het eens, kijk eens wat je ervan vindt eigenlijk.